je mag, maar hoe is het toch graag? Wij kregen een beker als bewijs. Wij wonen op het matinee in ons eigen stamcafé. De honneurzon aan de viltjes vastelovensvries. Want wij maken de viltjes na het ganse vastelovend land. En na iedere snoep stijgt het buffet bekans weer blank. Wij maken de viltjes na en de vloer van deze café is nog 4 dagen vastelovend. Heineberg papier-maché is nog 4 dagen vastelovend. Heineberg papier-maché. Ja la la, hey, hey, ja la la, hey, hey, ja la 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 la. Ja la la, hey, hey, ja la la, hey, hey, ja la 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 la. Toen kom weer op tournee, hij zou de trofee met van kroeg naar kroeg en als bewijs. De kastelein legt viltjes neer en we winnen hem steeds weer. De honneurzon na de viltjes vastelovensvries. Want wij maken de viltjes na het ganse vastelovend land. Na iedere snoep stijgt het buffet bekans weer blank. Wij maken de viltjes na en de vloer van deze café is nog 4 dagen vastelovend. Heineberg papier-maché is nog 4 dagen vastelovend. Heineberg papier-maché. Volgend jaar gaan wij proberen deze prijs te prolongeren. En winnen we hem niet, dat is ook best. Dan hebben wij toch samen fijn als Dorsgeles. Dorsgeles. Wij maken de viltjes na het ganse vastelovend land. Na iedere snoep stijgt het buffet bekans weer blank. Wij maken de viltjes na en de vloer van deze café is nog 4 dagen vastelovend. Heineberg papier-maché is nog 4 dagen vastelovend.